Dames en heren, welkom bij een nieuwe video. Dit is een unboxing. Vandaag gaan we de doen. Nee. Jij kan geen Engels. Minigame Anniversary Edition Entertainment System Built-in 620 Classic Games. Oké, we gaan hem nu openmaken. Maar eerst het plaatje laten zien. Oh, dat is leuk. Kijk, heel mooi. Hier zie je dat hier al spellen in gingen. Dat weten alle ouders misschien wel. Maar dat is met deze niet. Dat is met deze niet. Dit klepje is dicht. Vraag aan je vader en moeder of ze ook zo'n ding kennen. Ja, vraag of ze het voor jou willen. Het is heel leuk. Dat heb ik gezien. Hoe gaat die open dan? Hoezo? Ik ben echt onder En de we steek. beginnen met de stekker. Heel mooi. Nee, dat is een van de stekkers. Deze moet gewoon in zo'n stopcontact bij je tv. Echt? Ja. Oh, ja. Oh, kijk, dit is zo'n plug-in. Ja, die moet je in Ja, je tv doen. Nee, Ja, zo. de laatste video is mislukt. Omdat het geluid niet Kijk. En we gaan naar de controllers. Heel mooi, zie je. Kijk, hier zie je de A en de BR. Of is dat de BA-knop? Het is de BA-knop. Hier zie je de startknop. Heel lastig, omdat die onder de stekker zit, heb ik gezien. Oh, en hier is de select. En hier heb je dan de soort joystick. Deze moet in die box. Alleen Nou, die dan hebben we laten nog we niet straks laten zien. Dan hebben we nog een controller. Het zijn er meestal 2. Kijk maar. Ja, dit is echt een ding. Volgens mij wou Nintendo dat je het samen deed. Nou is het anders. Nou moet je gewoon een controller bij je Wii U kopen. Lucas? Vind ik echt jammer. Daar. Ik ga het boxen doen. Oeh, daar komt een... En daar is de doos. Het is ook echt een doos. Dat is de Ja, PlayStation. het is lekker om mee op vakantie te nemen. Ja, het is heel mobiel. En het is in een doosje. En als je een tv hebt zoals hier op vakantie, bijvoorbeeld de Center Parks of wat dan ook. Jurassic Ergens. Park te kijken. Dan kan je, heb je hier zo'n ding. Dan moet Ja, je, daar moet de plug in. Daar Met moet de je- 3 stekkers. maar ja, Verschillende. dan moet je En dan heb je, waar zie je ze? En volgens mij is deze om ook Ja. op te laden. die is voor hier. Volgens mij kan je deze meer Nee, opladen. die moet hier. Nee, dit is voor de wifi. Volgens mij heeft deze wifi. Nee, niet. Wifi bestond niet. Ja. En, nou maar eens. Oh, kijk. Hier gaan de controllers dan in. Ja, alleen. Dat is heel handig. Normaal vind ik wireless controllers zoals de... Nintendo, Zoals Wii U. Deze twee controllers vond ik altijd heel makkelijk. Maar, kijk. Dit zijn heel veel knopjes, vind ik. Te veel voor mij. Ja. Serieus, zo dom ben ik gewoon. Maar dat boeit niet. Ja, jullie hebben een IQ van 0. En hier, Maar deze zijn heel makkelijk hier verder. moesten dan alle games in. Dan moeten we niet door elkaar praten. En dan staat hier nog wat in. En ja. Ja, dat is waar. Oh, kijk. Hier hebben we nog de reset en power knop. En Power de is toch power om is aan te aan. En de reset is voor dat je weer naar het Het spel beginscherm kan, komt. uit het spel kan. Wij hebben 620 games. Nou, het zijn er 200 nog wat. Alleen Eigenlijk dit is een nieuwe. 620, alleen zitten er een paar kopieën tussen van het spel. Heel veel. Dit is de nieuwe. Dit zit niet in de oude volgens mij. Nou, tenminste, alles zit er wel in. En geef gewoon een like als je... Like en Ja, subscribe voor een nieuwe video. En misschien nog meer over controls en consoles. Want wij weten er heel veel van. Ja, echt hè. Dan En- kunnen jullie meer over dit weten van ons. Staan En er dit. comments eigenlijk aan? Ja, dan kan je En laat in de reacties weten of jij ook binnen zit door het corona. Dat boeit even niet. Wij mogen gewoon niet naar buiten. Dat is Nee. onze straf. Omdat heel veel Corona mensen geeft dood ons zijn. straf. Maar dat boeit even niet. Daar willen we ons even niet aan herinneren. Want we weten hoe erg het is en zo. Stay safe. Hey, wie heeft er trouwens een beertje in de tafel? En alle andere kinderen. Ja, ik weet niet wat het is. Dat is voor kinderen die ziek zijn. Hallo. Maar misschien moet ik maar mijn hoesje halen. Ik denk niet, anders zit het misschien niet zo goed. Maar leuk dat jullie hebben gekeken. En zie jullie later. We gaan nog even een uitdingetje van
Geef je nog even een tipje. Trouwens, als je zo'n ding koopt, ik denk dat ze iets met de €100 zijn. Of gewoon wel goedkoper. Maar doei!